applaus. Give Yusref uw applaus. Give Yusref uw applaus. Ik heet u allen van harte welkom op onze wijkvergadering. Ik wil u beleefd vragen om te gaan staan voor het zingen van ons volklied. Voor de mensen die een hoofddeksel op hebben, vraag ik beleefd om het af te doen. En ik wil uitnodigen mevrouw Gerani Loding voor het zingen van ons volkslied. Goedenavond allemaal. God zij met ons, Suriname, hij verheft ons heerlijk land. Hoe wij hier ook samen kwamen, aan zijn grond zijn wij verpand. Werken houden in gedachten, recht en waarheid maakt ons vrij. Aan wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons land waardij. Opokondre maung, opo sanangrong ekariu. Wan sopeta tako mopo bibu seti kondrebu. Strewi nossa frede, gado dewi fesimam. Heribidena dede, bisa fetigi sana. Strijders strijd. Strijders strijd. Strijders strijd. Gado Dewi Festival. Stranang kondre switi kondre fuda heri grontapu kondre pewi alai lili en kultururu today bisa trove watragoro fukambegi anana nanga mama strana kondre fukahoriba kagiwi strana mandideja nana abrava trasi miwani pegu fuli bibu makandra uko makandra wiko makandra strana manideja mebegu konawa dank u. De boodschap is duidelijk. Zwanawang, Ukonawang. Mag ik nogmaals een applaus voor Gerani Loding. Kippenvel, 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 kippenvel. Dus if Astar is onmachtig, dan nou als je zou sadalen. Mag ik uitnodigen om u te verwelkomen. Want voor de lid voor accounting voor Beekhuizen, Martin Jeffrey.
Wala di deja. Met Tapu Grantani. En ik heet jullie van harte welkom. Masra Bauta Botaki. U heeft uw haven en uw goed gelaten. En u deed dat die remeti. Geef ze een applaus. Een applaus mooi. We gaan to Prins Barisani. Attention. En van dit punt af hebben we 3 maanden te gaan richting de verkiezing. En het is een keiharde zaak. 2 maanden. Oké, we worden tap to move. En soms is het goed als je mensen herinnert aan een paar dingen. Suriname komt van ergens. De partij komt van ergens. We hebben ooit eens iets overgenomen. En we hebben gedaan wat we moesten doen. Er is een moment van komen en een moment van. Het moment was aangebroken voor ons om weer een pauze te nemen. Ik zeg bewust een pauze, omdat solliciteer duiken toen ze in Marokko. Het kan dat je mee kwam te turnen. En dat kan je alleen doen wanneer je voortbeweegt. Wanneer je stilstaat, in ook kan tekenen maar dat ik een keer verkeerd ben gegaan. If je in Marokko maak je geen fouten. Ik kom nu even terug. Er is een belangrijk ding die de partij heeft gedreven, zo groot als we nu zijn, en dat is eenheid. We hebben dat altijd weten te demonstreren. En daar staan wij onbekend. Niet voor niets zijn wij de Sosolobby-partij. En ja, soms werd de spot gedreven. Omdat uit Sosolobby we van alle hoeken mensen lieten komen. Zo lees ik ons schrift naar de toekomst eens. Maar wanneer je liefde uitstraalt, wil iedereen deel van het geheel zijn. En daarom hebben we van alle politieke partijen ooit eens mensen in de gelegenheid gesteld om Suriname te dienen. Papa Bauta betekent Auroko en wasaf NDP 1. If abede wasaf NDP 1, if gado be wan en zo, dat tra politiek partij no bende. Laten we dit gebruiken om verder te gaan. En zo lees je aboom if you are nog een enige speler. Omdat de sanat is voor je short. Vandaag zijn we hier in een soort B-keuze. En ook hier zullen we een paar dingen aan de kaak stellen. Het is mij tegen jou, op straat, dat NDP voor akondre. Dan hoef je geen antwoord te geven, maar je mag een paar vragen stellen. NDP voor akondre, hoe ga je naar Komowene? NDP voor akondre, hoeveel van jullie hebben houtconcessies in Komowene? Hoeveel van jullie gaan naar Nikeri met eigen vervoer? NDP Pora Kondre. En we zaten allemaal te wachten op een fit. En dat kan alleen wanneer je kansen neemt. En bij kansen zitten risico's. En NDP nou een risicopartij, omdat we een vrede kans. Wij staan voor ontwikkeling, omdat we een paar cruciale dingen in Suriname hebben neergezet. Onderwijs is een belangrijk pilaar voor de NDP. En als we kijken naar het aantal scholen die wij gebouwd hebben de afgelopen jaren, noem ik het geen verworvenheid. We hebben antwoord gegeven op een van de fundamentele rechten hier in Suriname. Wanneer ik kijk naar het woningnood in Suriname, dan is het nog lange na niet genoeg. NDP Pora kon er volgens trouwen. Maar hoeveel mensen hebben de afgelopen jaren niet de sleutel kunnen bemachtigen? En NDP nee, is maar zo. Maar NDP faciliteren dat jullie in staat voor maar los maar zo af. En dan sorry. En we zijn hier op Granny te zoeken voor de NDP.
Maar de NDP heeft antwoord gegeven. Die Mazagafri. Abos kopu beduidelijk. Abe helder. Mazagafri taki usnap kapwa kuiskun. We nemen over. Wat gaan we doen? We nemen over. Wat gaan we doen? We nemen over. Mooi tori, mooi tori, mooi tori. We vervolgen onze avond met een toerland idee. Lach het uit, mijn schat. Zo, goedenavond iedereen. Saron in het bijzonder wil ik jullie van harte welkom heten. En mijn hoogwaardigheidsbekleders en ook uw hoogwaardigheidsbekleders, omdat mi vind dat NDP na wat tranga partij na soso tranga sranaman. Welkom. Voordat ik verder ga, wil ik dank zeggen aan de heer Gianni. Gianni, kan je even opstaan? Gianni heeft ons in de gelegenheid gesteld om vandaag deze wijkmeeting hier te hebben. Dank u wel, Gianni. Zo, Saron. Zoals Martin het heeft gezegd daarnet, staan we op een kruispunt. Ik wil vanavond in het bijzonder praten met de jongeren. Vooral de jongeren die voor het eerst naar de stembus zullen gaan. De first voters, zoals ze hun noemen. Jongeren, een stap die je gaat maken 25 mei 2025 gaat jouw leven voor de 5 jaren daarna bepalen. En niet alleen jouw leven, maar ook van je ouders, van je buren, van je hele familie, van het hele land. Misschien gaan velen van jullie niet kunnen praten over dingen van 20, 30 jaren terug. Maar jullie kunnen wel praten en een vergelijking maken van de afgelopen 5 jaren en de 5 jaren die we bijna achter ons hebben met deze regering. Ik ga niet hier staan om regeringen te bekladden, want zoals we weten, een ieder maakt fouten. En als je een fout maakt, moet je het corrigeren. En ik ga niet zeggen dat mijn partij niet fout is geweest of fouten heeft gemaakt of geen fouten heeft gemaakt. Maar er zijn zaken die waarschijnlijk verkeerd zijn gegaan. Maar wat ik wel kan zeggen vanuit mijn hart is dat de NDP wel ervoor gezorgd heeft dat vele van jullie jongeren, dan kijk ik weer naar Gianni, vandaag aan de dag een carwash kan hebben. Vele jongeren kunnen zeggen, ik ben eigenaar van een worststand of een barbecue stand. En geloof me, ik kan ervan meepraten omdat ik het heb gezien 5 jaren terug. Vanaf 2010 floreerden jongeren. Die konden zeggen, ik ben ondernemer. Want daarvoor kende ik het niet en ik ben 45 jaar oud, dus ik kan praten. Dus jongeren, wanneer je die stap gaat maken 25 mei, no mix makorio. NDP is de juiste partij. En NDP is een partij die jongeren die push geeft. Als jullie kijken naar de jongeren binnen de partij, dan gaan jullie zien dat ook jij een dag kan komen en zeggen, ik ben een van de leden van de partij geweest. Of ik ben een van de leden van de NDP. En vandaag aan de dag kan ik zeggen, ik ben kader van de NDP. En NDP ne luku tak yuna Hindustani, yuna Japanese. Want als je om je heen kijkt, wanneer je in Oceaan staat, zie je van elke bevolkingsgroep moet je tenminste 10, 15, 20 mensen zien. Er zijn meer, maar dat is een voorbeeld dat ik je wil geven. Mensen, 25 mei, uw lot is in uw eigen hand. Als u weer terug wilt naar Mimoni Store en mi kan sparen wat chisani, want no de, mi dat schrijft nog een store. Next, dat me pot was aan de wasi.
Dus jongens, dames, heren, alles masandetja, hoe stempelt NDP baka. En dan laatste sasami wantaki. Mocht het zijn dat NDP, leek van dit tak moet blunder, dan gaan we sansa dit taki. Want nu hoor ik niemand klagen over, ze klagen wel, maar mensen zijn bang. Want als je klaagt over deze regering, is de kans groot dat je de gevangenis belandt. Misschien dat je geen strafblad, je krijgt direct een strafblad. Maar we rekenen op de mensen die de partij leiden, om het te leiden naar ontwikkeling, te leiden naar waar we moeten zijn. Grantani. 20 mei 2025 we put NDP. Ik vind dat zo zwak, dat is niet meer twijfel. Het is wel lazy. De mag taxa de wani, de mag toe sa de wani. 25 mei 2025 we put NDP. Doe pas aan zijn ekoara. We vervolgen onze avond. Dan gaan we voor de jongeren voor de zorg. Maar ook toe en leveren een bijdrage in een jongereninstituut. Miere Samelija, in een secretaris, in een jongereninstituut. Masra, Goy, Prada, Ujawa, DJ. DJ, let me DJ. Met bar alasma, want je spreekt odi. Onze voorzitter heeft het vandaag gehad over jongeren en u heeft het in de aankondiging gehoord van de MC. Dat ik een product ben van de NDP. Jawel. Ik ben een product van de NDP. Ik ga u zeggen. Meneer Werika Toridisi, waar is het allemaal begonnen? Het is begonnen toen ik 18 jaar oud was. Toen ik die bewuste keus heb gemaakt om te kiezen voor een politieke organisatie. En het is de NDP geweest. Omdat die bij Moro jongen, dat mijn grandma altijd op de grandma anu, op de Wawanika straat. Me Lucasan go, me Lucasan kom. No. En toevallig een neef me, die werkte bij de bank, was toen spaarrekening gaan openen. En dan dacht ik heb met je gesproken en je ziet dat was aan ding. Wat doe je vanavond? Ik dacht me vreemd. En toen zei hij van, kom naar ons hier. En ik ben geweest met de taxi. Ik was vroeg daar, ik was op tijd, aan mijn bedoro eten. Ik stond te popelen, ik dacht, aan die ding, aan die met micro dat aan mijn dit aan mijn doro. En toen bracht hij me naar boven. Ik weet niet wat, als jullie weten waar de fractiekamer is van de partij, in het gebouw. En ik ging daar naar boven. En daar maakte ik kennis met de NDP-jongeren. Mannen zoals Faisal Abdul Gafour, Sergio Akiboto, Paul Lang en onze mentor, waarmee ik ook kennis maakte, mogen ze zielen in vrede rusten, was de heer Laken Jonne. Ik heb heel veel van hem geleerd. Maar mijn mensen, NDP'ers, laten we naar onze vlag kijken. Want je staat tegen de stembureauvoorzitter, de Rokotranga, de structuren van partij, Saron, en we rijden in Saron en we schieten vragen. De meeste mensen denken
dat het een pronkstuk is. Maar ik ga u zeggen, deze vlag dient in principe naast onze nationale vlag te staan. Bij NDP. Ik ga u zeggen, u ziet die 3 balken hier in die vlag, in ons logo. En ze hebben een betekenis. En dat is een van de redenen waarom ik tot de dag NDP'er ben. We zeggen het meedoen, meedenken en meebeslissen. Maar Masra Granos, ik ga blijven zeggen, altijd, ik corrigeer moet tijeren. Granos tak praten, mi loopt aflo in een zin, meedoen, meedenken, meebeslissen. Maar het begint met meedenken, meebeslissen, meedoen. Het begint hier met een gedachte, een switch, een idee, het ontwikkelen van een idee. En daarna komen we bij elkaar om besluiten te nemen. Volgens het akkoordering. We bouwen brokie, we komen wenen, we zorgen voor die ontsluiting. Dat toegeeft een besluit, een beslissing, dan moeten wij allemaal meedoen. Geen enkele Surinamer uitgesloten. En natuurlijk niet de jongeren. Terwijl je een bepaalde partij, en vooral allemaal voor Wanika straat, het tak over jongeren, dan voor NDP de lering. En ik ga u zeggen, DDB heeft die zaad van de revolutie in me geplant. Niet elke Surinamer heeft de boodschap van de revolutie begrepen. En vandaag de dag ga ik zeggen, als NDP-jongeren, deze man, hij is er niet meer, onze erevoorzitter geweest. Hij is er niet meer, maar ik ga u zeggen, zijn legacy ga ik Dwight Prade samen met uw kameraden moeten voortzetten. Ik wil u alsnog feliciteren met 25 februari, de dag van de revolutie. We vieren het al 45 jaar. Maar 25 mei zijn konde. Maar de revolutie moest voor in een contradictie. En je hebt plicht voor een revolutie. Ik ga u zeggen, ik maak me sterk voor sterke gezinnen. Ik luisterde laatst naar André Nisikaba en Amanda Brokowan Lansky, de Umasma, de Sana Uma. Ik ben trots op jullie vrouwen. Maar we denken hoe krachtig de Umasma naar de team, naar de eerste one zijn viering. Ik mag me vandaag heilig prijzen vanwege mijn achtergrond. Dat ik nu op een VOJ-school lesgeef. En mijn mensen, het gaat niet goed met onze jongeren. Anego. Eén ding waardoor ik me zeker sterk wil maken. Wanneer de NDP weer aan de macht is. Want onze jongeren worden laat volwassen. We gieten wat daar, maar soms zijn ze niet gelijk in staat om te bouwen. Wat we moeten doen is het bouwen van appartementen. Omdat hij op 21 jaar, al werd dat die jongen volwassenen, dat ik moppen uit die maoso. En als zelfstandigheid dat omkweekt naar alle de jongeren. Want wat heb je nu? Generaties op generaties. En ik ga u eerlijk zeggen, het is misschien taboe, maar onze jongeren worden verkracht door een oom, door een neef. Asan dat nog samor mee mensen, die ati ebroko. De jonge revolutionair, omdat de revolutie dit niet tolereert en niet kan toestaan. Eigenlijk, er is veel te zeggen over de jongeren, maar onze seniore burgers. Dus eigenlijk, ik ben volop Bouterse. Bouterse contacteren onze kinderen van 0 tot 16 jaar
Weet je de wankata, unafpai. Medische zorg gratis. De tweede groep zijn onze seniorenburgers. Kamojuantori. Met toeveldwerk. En dan met een moesje. Moesje tegen met dat. Praten. Met tapa 60 jaar. Dus in principe, we wansi futu. Da grebolo. Maar die met tapa 60 jaar, we ben breed. Omdat we roken trangen dat kondre te zien. Maar na een chan, als je gaat tweede voeten maar gooi naar grebolo, maar alleen. Praten met tegen, de seniorenburgers, de seniorenburger, met 4 miljoen saka saka. En dan we lukken met dat saka saka. Saka saka na diep sranang. Dat want dat je aftreksel voor ate. Is ate hari toch? Zeg het maar, je troe goed. En dat heeft deze regering gedaan met onze seniorenburgers. Dan mag je niet van AOV naar een pensioen. Het stelt niks voor. Onze seniorenburgers kunnen niet zelf betalen voor thuiszorg. Want het is behoorlijk duur. De regering is kier afvallig. Hij kier akonderen, hij zeer akonderen. Kameraden, voelt u zich geroepen. Meedoen, meedenken, meebeslissen. 25 mei staat u niet langer aan de kant. Maar hoe je ontwikkelt akonderen te zien. Niet dat u granta niet. Masra Twine Prad. DJ, hit me. Hit me, DJ, hit me. Ooh, loud DJ. If me arki a toespraak voor een jongen die zie voor een resort. Van de biggest met Pina. Van jongen abe moeilijk. Van middenklasse abe moeilijk. Dat eigenlijk. Kuna no wan trakeus. Dat trafas no de. Trafas no de. Nanga. Dus je kunt gewoon weer dat gaat het zien. Het is wel easy. Trafas no de. Trafas no de. Nanga. Altijd NDP in die jongen aan gelegenheid. Altijd NDP is zo dat die aan vertrouwen in jongen. We hebben een ruimte voor. En dat die NDP wat je ziet dat die wat generatie gaat ik over die partij. Bijna de leiders BD, leiders BD. Dat energie jongeren in de camera. Maar in NDP. In NDP. 1, 2, 3, yes we can do the job. 1, 2, 3. Hit me. Mag ik bij nodig van u toe te spreken? Mevrouw Lanini, papa, moet je aan. NDP-familie, goedenavond. Weekhuizen, goedenavond. Ik wil u heel hartelijk danken voor de gelegenheid dat ik u vandaag ook kort mag toespreken. Welkom. Dankjewel. Ik tel elke dag en we hebben nog 86 dagen. 86 dagen waar we hard moeten werken, minder gaan slapen, zodat we 26 mei luid kunnen lachen. Oké, ik wil het hebben over de jongeren en de vrouwen. Ik heb Chan zijn campagne gevolgd en hij heeft heel veel beloofd aan onze jongeren. En ik zie heel veel 18-plussers en vrouwen hier. Hij had beloofd
Hebben jullie al een bericht gehad waar jullie moeten zijn om een stuk grond te halen? Al die 18-plussers. Maar ze gaan u weten te vinden. Al die 18-plussers. Ze gaan jullie sms'en, want jullie zijn first voters toch? Dan gaan ze u vertellen of u weer moet stemmen. En er was ook een ander leeghoofd die zei: boottransport en bustransport voor alle studenten zou gratis zijn. Ja. Is makkelijk hè, op een podium staan en zeggen: wij gaan voor jongerenparticipatie. Wij gaan voor gendergelijkheid. En wat doe je als eerst? Je bent nog geen president. En alleen om je coalitiepartner te accommoderen, je doet een ministerie voor Sport en Jeugdzaken op. Meer dan 20% van onze bevolking is jongeren. Je hebt dus gelogen voor die jongeren. Maar je was vergeten dat je ze nodig gaat hebben, hè? Wel, die 20% gaat massaal afrekenen met jou. Je mag vergeten dat je gaat stemmen. Je mag het vergeten. Een belangrijk ministerie als Sport en Jeugdzaken. Dan ga ik u een beetje vertellen wat we daar deden. Het ministerie van Sport en Jeugdzaken, welke ervoor zorgde dat onze jongeren buiten schooluren zinvol bezig worden gehouden. Dus wanneer je thuis bent, na school en in de vakantie, ging je naar een jeugdcentra en dan zorgden wij van het ministerie ervoor dat er sportleiders daar waren. Die deden aan talentontwikkeling, talentidentificatie, huiswerkbegeleiding, dans, muziek, sport en spel. Dus die ouders waren ervan verzekerd dat hun kinderen veilig waren en goed worden begeleid. Kent u Miguel van Assen, onze golden boy? We hebben Miguel van Assen ontdekt tijdens een talentidentificatieprogramma van Sport en Jeugdzaken. En hij heeft Suriname geplaatst op de wereldkaart. Weet u wat we nog meer deden? In de vakantie waren ouders ervan verzekerd dat hun kinderen op een vakantieschool waren. En voor 2 weken waren ze gegarandeerd van een vakantiejob. Dan kun je zelf je schoolspullen kopen en je kan je ouders een handje helpen. En wij waren gelijkwaardige gesprekspartners met die verschillende ambassadeurs. Je komt, je splitst het ministerie op in 2 departementen. Nu kunnen we niet meer dealen met de ambassadeurs. Weet u wat we deden? We vroegen de verschillende ambassadeurs: wat heeft u voor onze jongeren? Wat voor uitwisselingsprogramma's? De ouderen onder ons weten het. Vroeger, als je geen Pengel, Aaron, Nanampandi of een andere klinkende naam had, mocht je het vergeten dat je een studiebeurs kreeg in het buitenland. Hier zullen er zeker wel mensen zijn die naar China zijn geweest voor een uitwisselingprogramma. Ja? Ja? U kent de beurzen, de studiebeurzen van Cuba. De coaches die van Cuba zijn gekomen. De high-tech trainingen van India. Omdat onze erevoorzitter zoiets had. Als je voldoet aan de eisen van het land, mag je gaan. Iedereen moet gaan. Wij werken niet voor de elite groep. We werken voor alle jongeren. Ga! En kijk hoe het werkt op een internationaal platform. Doe ervaring op en kom terug om je land te dienen. Wat doe jij? Alles wat opeenvolgende presidenten, Venetiaan, Weidenbos, onze gewezen president hebben opgebouwd. We waren al op een bepaalde level. Je slaat het kapot en je brengt ons weer naar 0. En je zegt, je gaat opkomen voor de jongeren. First voters zetten jullie alles op een rijtje. En dan zeg je ook nog, je gaat opkomen voor de vrouwen. Hoe vrouwvriendelijk is jouw partijprogramma? Hoeveel DNA-leden heeft de VHP? Hoeveel zijn vrouwen? Ze lijken allemaal bijna op elkaar. Hoeveel heeft de VHP? En de NDP? Verschillende schoonheden zitten daar. Hoeveel ministers heeft de VHP?
vrouwelijke ministers heeft de VHP. Er zijn 2. Volgens mij zijn ze nu samen in India. Ja, zo toevallig. Ik kan het niet begrijpen, want 2 verschillende beleidsgebieden. Als het was Defensie en KPS, zou ik zeggen veiligheid. Ja. Maar ze hebben het wel naar hun zin in India. Hebben jullie video's en foto's gezien? Terugkomen, dan gaan ze weer op Beekhuizen komen om jullie te vertellen dat jullie voor de Ik weet niet wat jullie ze dit keer gaan vragen, want jullie zijn kritisch hier op Beekhuizen hoor. En dan wil ik het nog hebben over een DNA-lid die wil komen bemoeien in interne zaken van de NDP. Hij wil ons komen vertellen wat André en Sergio zouden moeten doen. Wel, het zou heel erg gentle van je zijn, Jody, als je hetzelfde hebt gedaan wat André en Sergio hebben gedaan. En die vrouw die op nummer 2 is van Saramaka, de kans had gegeven om ook een beetje ervaring op te doen in DNA. Want jij zit toch al zo lang op die stoel. Maar dat ga je niet begrijpen, want je bent niet vrouwvriendelijk. Je scheldt je eigen collega uit. Harriet Ramdien, vies en vuil. Gaan jullie opkomen voor de vrouwen? Waar, in Suriname? Precies. En dan wil ik u vragen. Kiest u voor een partij die investeert in jongeren? Ik kan van ervaring praten. Als jonge vrouw heb ik de gelegenheid gehad om leiding te geven aan een ministerie. Het ministerie van Sport en Jeugdzaken. En elke keer weer, wanneer de president moest afreizen voor een CARICOM-meeting bijvoorbeeld, zorgde hij ervoor dat er een jongere in zijn delegatie was. Want hij zei, dat is het moment om ervaring op te doen. Wie reist nu mee? Wie reist nu mee? Oké. Wij van de NDP hebben altijd geïnvesteerd in jongeren, in grote projecten. Wat doen ze nu? Houten bruggetjes. Zebrapaden. We hebben die brug gebouwd hier. Je kan het niet eens renoveren. Ik hoop dat je het afrondt voor de verkiezingen. Wij hebben de brug van Beekhuizen gebouwd. En wanneer we het hebben gebouwd, sla je het kapot. Alles wat de revolutie heeft opgebracht, heb je kapot geslagen. Ik noem de bedrijven Bruinzeel, hier in het resort. Ja. Ik wil u verzoeken om dit alles goed op een rijtje te plaatsen. Laten we kiezen voor ontwikkeling. Want onze erevoorzitter heeft ons geleerd. Wil je een land goed besturen, dan heb je ook die jongeren nodig. En ook die vrouwen. Plaats ze niet voor de versiering op de lijst, maar laten ze ook hun bijdrage leveren. Ik dank u. Dus, unos pama presi tumsi, e fa presi pas tumsi dan, ano opa presi moro fos verkiezen. Dus, we gaan het zelf doen. Wat zeg je, Martin? Ano opa broki, we doen het zelf. Wat? Ze kunnen geen betonbrug gebouwen, ze bouwen houten brug. Mensen daar net hoe dat Chan moest break pauteren moest doen, maar dan zou het doen aan de rest mag blijven. Maar dat Chan moest break. Zij zijn de leiders en ze nemen alle mensen. Iedereen moet meegaan. Dus, samen begrepen, dus Techan Gwen dadelijk 25 mei, Brunsie Gwen, dan mogen ze ook Jody meenemen. Heb ik het goed begrepen? Als eerste. Jody als eerste. De Brunsie Gwen mag ik ook de Queen of the East meenemen. Heb ik het goed begrepen? Wat doen de aan het school op paleis? Warrior Princess ook.
Hoe voorzichtig kan je carrière? Wie mogen ze nog meer meenemen? Wie? Mara Sousa. Wie jij wat trainen jazo? Maar je is BO. Sumamoro, muisjes ook toe. Maar dat vastnap naar een minister. Ik heb een minister dat hij wat doen in carrière of wat ik aan het die ene die blijven zo bouwen. Moet hij ook weg? Oh, hij moet ook weggaan. Of straffen nu? Hij straft ons al. Wat gaan we doen? Wat gaan we 25 mei doen? Ze moeten allemaal naar Santa. Maar dan zouden we doen naar een friends and family. Een friends and family. Dat die? Ik kan ook mee. Oh. Maar de president had gezegd, die hebben komen, want een haast is constant. En dan ben ik wachten tegen jullie. Een haast is constant. Dan attack ik heb een batterij aan deskundigen. Wat gaan we met die deskundigen gaan doen? Deskundigen mag je ook meenemen. De deskundigen mag brengen. Een paar zijn al weg. Ze is weggegaan. En de haan is ook weg. Dus deze hebben we zo zijn en we maar if you look at the beleid, naar beleid, naar 0,0. En dus meneer was met pot ons 10 standaard bij 18 te dit is wat 18 te negatief. Dit is passes, dus dit is wat chief owners of. Dus if you look at the beleid voor de regering, ja, naar 0,0. DJ, ja kwam ook Jimmy ko des one mi vindt des maar fire tumsi. Mi vindt des maar fire tumsi. Woko Rasani spreker. We gaan een rustige spreker aankondigen. Want mi vindt dat Asan fire tumsi. Mine zat voor jou. Maar de banauw toe. Mine zat voor jou. Maar de waar. Mine zat voor jou. Maar de vierde. Mine zat voor jou. Maar de vierde denk ik niet. Wachtie. Mire zat voor jou. Wachtie. Sudaki. Aswaki. DJ. Yawan sange dape. Wan fire poku. Masa wakondak aan no de. Na was masak moto uit was Sudati kampu. Yawan fire poku kin dape. Terwijl DJ is zoeken poku, ete wat is het? Sudati! Si, wala malabi kita ina mapresi. Okay. Wabi suku karakino mo kwa besi. Ikasa nisi. DJ, pompe Jimmy. Hey, le valorisor, de Gaisa, Zara, comme si de fire, comme si de téléphone. Comme si de telefoon, aweinig, als je de telefoon. Zo weinig staat op telefoon, dat zijn heel lang al zo. Komt je de telefoon. Ik wil uitnodigen om u toe te spreken. Onze ondervoorzitter, want voor de ondervoorzitter, Ingrid Bouterse. Ik dank voor die om van uw land te houden. Ik vraag u niet om van mij te houden. Ik hou wel van u. Ik vraag u ook niet of u wilt doen wat ik zeg. Ik vraag u om te doen wat goed is voor onze hele natie. Ik vraag u
Niet of u in mij wil geloven. Ik vraag u alleen of u wilt geloven in het potentieel van dit land. Laten we onze persoonlijke oordelen en vooroordelen opzij zetten en de zaak vanuit de mogelijkheden van dit land gaan bekijken. En u, aanwezig van hier. Bralangassa, goedenavond. Ik wil een applaus voor die vrouwen. En vooral die mevrouw met het baby. Weet je waarom? Ondanks ze hebben baby, ik een ding voor arka boskopu. Daarom vrouwen moet ik een big up hier, hè. Alle organisaties, ze kunnen zeggen wat we willen. Vallen en staan met vrouwen. Vrouwen moet ik een big up. De mij Maria. Maar ja, meneer praten, no? Of sumataiking. Als seniorenburger van 60 jaar, ik voelde me zo oud. Nou, 64 ik word aan het doen. En dat is een versie echt voor je. We gaan. Maar je ziet, de vrouw soort leeftijd toe, de pusgodoro. We hebben geen keus. We hebben gezien wat heeft overgenomen en staan tek over aan de boom. En wij gaan ze weg moeten sturen. Wat wij nu hebben gezien, laat me alvast zeggen, NDP, ik ben trots op jullie. Vanavond alleen naar 6 vergaderingen. Dat we meer tak over dit, maar zij gooien naar veld. Overal neemt de NDP over. NDP wil winnen verkiezing. Want we willen verandering, we willen verbetering. We zien dat afvallig in Pina. Dus daarom, NDP tekenen serieus. Overal zie je de NDP. En we moeten gewoon doorgaan tot 25 mei. Kon op denken, ungojakba, unegomoro. Nee, je moet weer gaan. Want tegen Gomoro, dat in Trasmaigo, dat heeft verteerd Lebaka. Want daarmee hebben ze de vorige verkiezing gewonnen. En wij, is op die heralwasan, dit is mijn begin. Dus wij moeten blijven gaan voor Charaboskopu. Want de leefde bij dit toch, er was geen kasreserve. No, misref die de lees van San voor Chan, San Moko voor Chan uit. 2019. 20 kasreserve, 585 miljoen. Dan heb je elk jaar een schema. En aan het eind 2024, als AGNAPO, dus onze monetaire reserve, dat man tak aan money zou een kondre abi. Daar apoti 1,500 zoveel miljard. Hou me toch goed, die bedragen heb ik hier in mijn telefoon. En dan, ataki, ze hebben gespaard. Ze hebben veel geld nu. Maar aan de andere kant, de verarmen volk. Want toen wij er waren, was onze inflatie. En inflatie, want taki, na amoni sai abi sai man bai. 100 golu fosi, you ben man bai somesani. Als er 100 golu dati, om je bij no. Aan inflatie no, ik heb begrepen, bij de 60 of hoeveel. Het gaat erom, ze hebben het volk verarmd. Armoede. En wat komt met armoede? Veel zwerven, suïcide, mensen plegen zelfmoord. Ja. Overal waar je gaat, er zijn meer zwervers gekomen. Want het is maar om een paar de euro's. Dus op een gegeven moment naar straat, dit is mijn belanden. Ik heb zelf een geval gezien dat mensen op onze kerkhof huizen maken waar ze blijven. Zo erg is het nu met Suriname. Kinderen kunnen niet naar school gaan omdat de ouders geen bus kunnen betalen. Of ik heb begrepen, ze gaan om de beurt naar school. Moeders nemen verlof, want ze hebben geen geld meer om te betalen om naar het werk te gaan. Ziekteverlof, gewoon verlof, omdat dit een payabus. Zo erg is het met ons gesteld. Dan ben je altijd krabit dat idee. Hij was met Melvin Boven. Ik bedoel, hij was
naast Melvin boven. Melvin Carratten is een boek gestopt. Ik hoop dat jullie het hebben gevolgd. De Akrapitekel legt uit hoe geweldig hun leiderschap is, want ze hebben beslissingen genomen. Ja, wat? Je hebt beslissingen genomen om het volk te verarmen. Zijn dat geweldige beslissingen? Je hebt het volk in een avontuur gestopt door die beslissingen die jullie hebben genomen. Mensen kunnen niet naar school gaan. Baby bent ik op dit. Surinamers, verpleegsters en onderwijzers gaan weg uit het land. Ik heb verleden zei iemand 700 zoveel verpleegsters hebben het land verlaten. Nee, 1200 hebben het land verlaten. En dan kom je uitleggen aan ons sportleiderschap, uw president Abi. Voor arme volk, er is geen middenklasse bijna meer. Dat zal je leggen uit. Mensen laten goed nadenken, we moeten binnenkort gaan om te stemmen. Laten deze mensen niet met een leugens komen. Jullie weten, ze beginnen met dezelfde leugens weer. Dezelfde leugens, dan vandaag niet bij Jerewansan. We zouden een staatsolie verkopen. We zouden staatsolie verkopen. Vandaag de dag naar staatsolie. Ik die den alle jaren en van 300 miljoen staatsolie heeft de afgelopen tijden alleen aan deze regering meer dan 1 miljard gegeven aan royalties. Waarover praten ze? Waar is dat geld? Ja, niemand weet waar het geld is. Er is geen enkele transparantie. Alles maken ze kapot. Bestuurlijk, ze houden zich aan geen wetten, aan mijn gewoon een resolutie. De DNA-leden kunnen niet praten, ze krijgen geen beurt om te praten. Alles hebben deze mensen kapot geslagen. En dan kom je me uitleggen, Tjan heeft leiderschap getoond. Ik weet niet waar hij leiderschap heeft getoond. Wij, toen de NDP aan de macht hadden, dat voelden wij voor het volk. We weten dat de mensen het een beetje moeilijker hadden. Maar zo, jullie konden nog sparen. No, alle spaarcenten is op. Aan de demoro. Jullie kunnen niet eens sparen. Soms kunnen jullie niet eens 3 maaltijden per dag op tafel zetten. Dan waarover heeft meneer die krabita uit? Je pinnavolk dat je legt uit. Een handjevol. De mensen om je heen genieten ervan. En natuurlijk, je begrijpt, met een heer oil en gas. Nee, no one liep als sturu. Als den plak naar sturu, bison kip. We gaan ze wegsturen. Dat is onze taak 25 mei. Onze taak is om deze mensen weg te sturen. Want je begrijpt, baka mei, if de man die kost doen baka. Is het klaar voor dit volk? En dan ga je, hier staan de rechters en Jayode. Je doet naar baka, hecht ik dat moet odi en je pina. Laten we goed erover nadenken. En ik wil niks horen van die tering. Want met Arke, want de man leggen uit, wanneer ze komen, gaan ze kinderopvang creëren. Ze gaan jongeren aan, mami Jezus, hoe sta je naar de regering nu? Wanneer wil je dan komen? Met Arke wat mee, dat leggen uit. Als we weer in de regering komen, gaan we dit en dit doen. Maar weet je dan? Wat wil je dan doen? Waar moeten we je nog plaatsen? Dus ik begrijp deze mensen totaal niet. Je mag komen bakken, maar je doet niks voor het volk. Ja, kijk, je mag komen morgen. En kan niet uitleggen, je kan niks doen. Hoe kan je niks doen? Je kan wel wat doen. Je had ook weg kunnen gaan. Precies. Ja toch? Je had ook gezegd, ik bedank, want met deze mensen ga ik niet door, want daar ga ik de schuld dragen. Precies. Maar nou je legt uit wanneer je weer gaat komen. Wel, laten we hem uitleggen. En nog komen er, hè. Want wij gaan zorgen dat we stemmen 25 mei op de NDP. En natuurlijk, bepaalde dingen zijn verkeerd gegaan bij de NDP. Maar alleen NDP brengt ontwikkeling. Ja. Alleen NDP brengt ontwikkeling. Zichtbaar. Wij kunnen nog aangeven van Dwangamoni. Maar ze hebben man die Dwangamoni. En dan met Arki, awang van OWFP, een collega uit. Ze hebben stroom gebracht naar Jezus. Dat doen wij al een hele tijd. En het ligt hij daar ook nog, want hij volgt Chan op dat zij stroom brengt
brengen zonne-energie. Ik zou vergeten, misschien kent dit project van Atjoni niet. Dus ik wijs jullie op deze dingen, mensen. Alleen dat jullie begrijpen hoe deze mensen liegen. Ik ga niet zeggen jokken, want kinderen jokken. Ze liegen. En wij moeten alert zijn. We moeten onze mensen wel erop wijzen. Want net als wat ik zeg, als je het blijft herhalen, gaan je mensen het ook geloven. En die man die zie, Akmoni, dus ze hebben een heel team met oranje trollen. Die counteren. Maak geen fout. Daarom ga ik ook een beroep op onze mensen doen. Gaan jullie ook antwoord geven. Laat zij alleen niet reageren. Laten wij ook reageren op hun rommel. Ja toch? Op FB. Wij hebben misschien niet zoveel geld om mensen te betalen. En dan met de money en dan legering money. Want ze zijn in bepaalde plekken. Dan gaan we de laptops voor reageren. Je know Carmen, maar jullie weten van waar die laptops komen. Ja. Okay. Maar wij moeten zorgen, ook al hebben wij geen geld, we kunnen mensen niet betalen, maar we gaan wel zorgen, laten we reageren. De hele dag zijn we op FB. Laten we ook even een half uurtje de tijd nemen om ook een beetje te reageren. Laten ze zien dat NDP dit is. En door te reageren, dan houden ze soms hun mond. Want ik heb een paar mensen gezien die altijd reageren hoor. Maar we moeten nog meer reageren. Al is het alleen een like, al is het alleen een paashartje. Maar we doen het niet. Dus laten we het niet overlaten voor deze oranje trollen. Motapu. Mensen, 25 mei. Laten we onze mensen brengen naar de stembus. Als jullie daar zijn en jullie hebben mensen gezien. Want ik verwacht dat wanneer jullie in het veld gaan, jullie je mensen leren kennen. Dus wanneer jullie zien en jullie die punten nadrapen, misschien mevrouw Sani kon stem eten. Belling, ik kan stem. En if aan een man tijd heb ik even genoeg om je halen. Dat is het. Want we gaan spijt hebben wanneer we deze dingen niet hebben gedaan, terwijl we, als we het hadden gedaan, we de verkiezing konden winnen. Met een grand aan. Focus. Ujawab bijanu. Aposkopu benedainela. Aposkopu benedainela.